Nou, Monique. Ja. Wat zie je er prachtig uit. Raffen, de wilde beesten. Kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje... Beste kijkers van Aan Tafel Bij, blij dat u weer kijkt natuurlijk. En wij zijn vandaag te gast op een echt heel bijzondere locatie. Alpaca World in Kuwait. Aanraden, zeker een keer naartoe gaan. Ik heb 3 gasten aan tafel en die 3 gasten die veranderen 29 augustus het plein voor het stadhuis in Terneuzen bij de Legal Wall, ze gaan straks uitleggen wat dat is, in één grote creatieve playground. Dat zijn hun woorden, ze gaan straks uitleggen wat het allemaal betekent. En dat doen ze met, en nou moet ik echt spieken want ik ken de woorden niet, een dikke hip-hop dance battle, live graffiti, BMX tricks, rap performances en je eigen merch bedrukken. Wauw, ik ben nu al nieuwsgierig. Alleen al omdat ik niet weet wat het betekent. Dus dat wordt fantastisch. Ik heb heel veel zin om met mijn gasten die wereld in te duiken. Welkom Noelle Konen, Marjolein Polvliet en Dennis Klip. En jullie organiseren het festival Brute Beats. We hebben hier een prachtige poster ervan liggen. En ik heb net begrepen dat we bij dit het brutalistische stadhuis van Terneuzen moeten voorstellen. Dat zit er een beetje in het ontwerp, toch? Het oranje gebouw wat er achter staat. Je ziet de contouren van de... Oh, dat is het rode stukje. Ja. Brute Beats, omdat het voor het stadhuis is. Hey, de Legal Wall. Laat ik daar even mee beginnen. De Legal Wall. Wat is de Legal Wall? Ja, dat is eigenlijk een... dat zit eigenlijk bij waar vroeger de oude bibliotheek was in Terneuzen. En dat is nu een legale graffiti-muur, dus daar mag je gaan oefenen op graffiti zonder dat je er in problemen kan komen. Dus je kan iets meer tijd nemen om een mooi kunstwerk te maken of talent te ontwikkelen. En er worden ook wel eens workshops gegeven, dus daar kan je ook inhaken om het om te beoefenen of te kijken van goh, is dit iets voor mij? Dus de Legal Wall is gewoon een legale muur waar je lekker je gang kan gaan om graffiti aan te brengen. Oké. Mooi. Hey, voordat we in de wonderenwereld van Brute Beats, dat we daar... Brute Beats, wat moet ik eigenlijk zeggen? Brute of Brute? Brute, ja. Brute Beats. Wil ik jullie even een beetje leren kennen en vanuit welke invalshoek jullie bijdragen aan het festival. Noelle, ik begin met jou. Jij bent jongerenwerker hè? Ja, klopt. Bij AZ. Ja, we hebben hier ook vliegen bij de Alpaca. Wat doet een jongerenwerker eigenlijk zoal tegenwoordig? Ja, jongerenwerker is vooral heel veel in contact met jongeren. Laagdrempelig, dus we zijn op scholen, we hebben jongerencentrums, maar we zijn ook aanwezig bij bijvoorbeeld zulke evenementen. Ja. En wat is het idee daarachter? Waarom doe je dat? We zijn eigenlijk vooral preventief bezig, dus in gesprekken of het zoeken van een bijbaantje of kom je even ergens niet uit, dan kan je bij ons terecht. Oké. En preventief in de zin van om te voorkomen dat er rottigheid is? Moet ik het zo zien? Bijvoorbeeld, ja. Oké. Maar jullie doen het eigenlijk op een positieve manier insteken? Ja, zeker. Gewoon jongeren op een positieve manier met elkaar? Zeker. En het is heel laagdrempelig, dus ze kunnen overal gewoon bij ons terecht. Oké. Ja. En dan is het voor jullie logisch, is dit dan de kers op de taart? Zo'n brute... Zeker, ja, zeker. Het is een hele mooie kans voor jongeren. We hebben bijvoorbeeld in Sluiskil een jongerencentrum met ook een studio erin. Dus daar zijn ze ook heel veel bezig met talentontwikkeling, creativiteit. Dus dit is een hele mooie kans voor elke jongere. Om hun talenten te laten zien. Zeker, ja. Oké. En anderen te ontmoeten die het ook doen. Zeker, ja. Oké, super. Marjolein, jij bent afdelingshoofd cultuur, educatie en participatie bij Toonbeeld. Ja, zeg je het goed? Akelige mond vol is het. Ja, maar het zegt wel waarschijnlijk wat het doet, althans. Ja. Mijn vraag was meteen ook, wat houdt dat dan in? Cultuureducatie en cultuurparticipatie, wat is dat? Cultuureducatie is eigenlijk alles op het gebied van kunst en cultuur. Maar educatie, het woord zegt het al, vooral op de scholen. Dus dat je echt met iemand naar een school toe gaat en dat je daar iets gaat doen. Dat kan een inspiratiesessie zijn, dat kan een les zijn, dat kan deskundigheidsbevordering voor leerkrachten zijn. Dat is super breed. Rijkenschooldag, allerlei rijksregelingen om kunst en cultuur in die school te brengen. En participatie is eigenlijk alles buiten de school, dus waar iedereen aan mee kan doen eigenlijk. Dus om kunst en cultuur tot bij iedereen te brengen. Ja, zeker. Ja. En wat willen jullie daarmee bereiken? Want educatie, voor een deel is het is vooral een middel hè, om een achterliggend doel te bereiken. Soms, daar kun je op 2 manieren naar kijken inderdaad. Dit is 1 van de manieren, maar
Nou, leg maar uit hoe jullie het zien. Nou ja, kijk, je kunt zeggen ik wil bezig zijn met kunst en cultuur, want dat vind ik fijn, want ik wil muzikant of kunstenaar of wat dan ook Jezelf worden. te uiten. Ja, precies. Ja. Maar je kunt het inderdaad ook als middel inzetten en dat zien we wel tegenwoordig steeds vaker gebeuren. Dus dan kun je ook echt domeinoverstijgend denken. Denk aan een muziektherapeut die wij bijvoorbeeld bij jong dementerenden aan het werk kunnen zetten. Ja. Denk aan, we hebben onlangs een dansvoorstelling voor senioren gemaakt in theater. Ja. Nou, die mensen vonden het super prettig dat ze een keer een voorstelling konden maken, gewoon zoals ieder ander. En dat is verdoken valpreventie, maar het is geen medische afspraak. En op die manier zie je ook dat je ontzettend aan community building kunt gaan doen. Je brengt mensen bij elkaar eigenlijk en die zijn samen met iets bezig. En je laat ze aan iets nuttigs werken in het geval van die valpreventie zonder dat ze doorhebben dat het over valpreventie gaat? Ja, misschien hebben ze het zelfs ook wel door. Dat mag ook wel, hoef je niet geheimzinnig over te doen. Alleen wat zij daar bijvoorbeeld heel fijn aan vonden, en dat is dan specifiek die doelgroep. Wij kregen heel veel terug van, wij deden er gewoon weer helemaal toe. En we hadden een soort, een goed gevoel. Het is feel good werk inderdaad. Okay. En dat is misschien wel wat het leukste maakt. Ja. Je had net over de seniorendoelgroep, maar dit denk ik dat niet helemaal gericht is op Nee, nou ja, je kan jong van hart zijn. Maar... Ja, dat kan. Nee, iedereen is welkom, dat geloof ik ook. Maar... Nou ja, dat is wel grappig dat je dat noemt, want Terneuzen, Zuid-Vlaanderen, Zeeland, de vergrijzing, nou ik hoef het niemand uit te leggen denk ik. Dus er zijn heel veel dingen gericht op die doelgroep. Maar er zijn ook ongelooflijk veel ogen gericht op een andere doelgroep en dat is inderdaad de jongeren. Even, want op welke doelgroep richten jullie qua leeftijd vooral met dit festival? Weet je dat? Ja, het is een beetje vanuit, vanaf groep 7 tot en met de middelbare school eigenlijk een beetje, denk ik. Dus ja. Vooral middelbare scholen. Vooral middelbare scholen inderdaad. Misschien de mbo's ook nog wel. Ja. 13 tot... Of laten we zeggen 10 tot 20. Zoiets, maar mochten wel oudere mensen het ook interessant vinden, dan zijn ze ook welkom. Zijn ze ook zeker welkom. Okay. Zeker. Ja. Nou, dat was toch bij jou aanbeland, Dennis. Jij bent beeldend kunstenaar. We hebben 3 heel verschillende invalshoeken hier aan tafel. Wat voor beeldende kunst maak jij zo? Ja, ik doe eigenlijk verschillende dingen. Dus ik maak muurschilderingen en ik geef voor toonbeeld geef ik wel eens workshops of graffiti-les, zeg maar. Maar ik doe ook 3D-sculpturen maken of veel met projectiemapping of video werk ik ook wel. Maar ook grafisch ontwerpen, dus zo ontwerp ik ook bijvoorbeeld t-shirts of surfplanken of dat soort dingen. Dus het gaat een beetje alle kanten op, maar het is heel veel te maken met beeld in ieder geval. Oké. Dus, en hoe ben jij dan verzeild geraakt bij Brute Beach? Ja, ik heb al een aantal keer samengewerkt met toonbeeld, waaronder ook met jongeren, zeg maar. Dus zo bijvoorbeeld op de parking van toonbeeld hebben we een gebouw, een elektriciteitsgebouw geschilderd met ongeveer 200 jongeren die door de week allemaal iets erop konden zetten. En zo hebben we wel meer van dit soort projecten gedaan. En, toen werd ik benaderd om bij de Legal Wall, waar we het net over hadden, helpen te organiseren. Dus ik ga daar zelf iets met graffiti maken, maar ook jongeren erbij te betrekken om eventueel bewegwijzeringen te maken of leuke tafeltjes, zodat het een beetje gezellig aangekleed wordt. Of skateboards, decks die je dan kan pimpen, zeg maar, om mee naar huis te nemen. En zo wil ik de jongeren toch een beetje creatief aan het werk zetten en dat ze zelf ook misschien gaan ontdekken van dit past bij mij of dit vind ik leuk. Dit vind ik tof, dat wil ik blijven doen. En soms kan je ook best een beetje gek doen met dingen, maar als je dat dan toch een keer op een muur mag schilderen of zo, dan dat mag ook niet altijd. En dan wie weet blijkt wel dat je er talent voor hebt of dat je het heel leuk vindt, zeg maar. Ja. Laten we maar eens naar het programma verder gaan, want er staat een hoop te gebeuren op die 29 augustus. Bij de Legal Wall dus. Mm-hmm. Daar staat al wat op, denk ik, zo langzamerhand, op de Legal Wall. Die is zeker niet meer leeg. Nee, regelmatig komen de mensen van allerlei plekken, die komen er wat opmaken. En dan
om de zoveel tijd verandert die muur, zeg maar. Dus dat kan binnen een week kan het zijn, maar soms duurt het ook wat langer. Maar, Het lijkt me wel leuk als je dan zelf net iets moois gemaakt hebt en dan komt er iemand en die gaat er weer overheen. Ja, dat is het concept. Dat is het concept. Ja. Maar ja, zo kan je wel ook blijven oefenen, zeg maar. Dat weten mensen ook als ze eraan het Ja, werk gaan. ja, Het kan zo, precies. over een week kun je zomaar overschilderd zijn. Precies. Nou denk ik dat mensen het vastleggen en dan op sociale media laten zien. Bijvoorbeeld. Ja. En dan is het er toch. Mhm. Nou, Oké, dat is op zich wel een goed idee. Hey, jullie schrijven op jullie website ook dat het één grote creatieve playground is. Speelterrein zeg maar. Is het ook het idee dat je de mensen kennis laat maken met iets wat ze eigenlijk nog niet kennen en dat ze gewoon lekker kunnen oefenen? Is dat wat ik bij Playground moet voorstellen? Ja, ik denk het wel. Jij zei net al even ontdekken. Het gaat heel vaak over talent ontwikkelen. Maar dat geeft dan eigenlijk aan dat je al een talent hebt gevonden. Ja, of hebt. ja. Iedereen heeft een talent, maar heeft gevonden, dat je het ja. hebt gevonden. Maar dat is misschien helemaal niet altijd zo. Dus door dingen te doen en door dingen te zien bij anderen, kom je er misschien wel achter wat jou aanspreekt. Oké, dus dat is eigenlijk, als je het goed bekijkt, is dat het grote doel achter de creatieve playground? Ik weet niet of er één groot doel is. Ik denk dat er een heleboel doelen zijn. Weet je, er wordt natuurlijk ook altijd gezegd en geroepen, er is niks te doen hier. Voor niemand niet, maar voor jongeren al helemaal niet. Wel dus. Maar je moet ze er wel naartoe zien te krijgen. Ja. En je hebt natuurlijk allerlei prachtige initiatieven, zoals Kunstbende. En ik kan er nog wel een aantal noemen, maar dat voert te ver. Maar dan mis je misschien, het is wel toegankelijk, maar misschien denkt een jongere zelf wel van maar dan moet ik al iets kunnen om daarbij aan te sluiten. Ja. Of dat vind ik toch lastiger, of niet iedereen durft dat ook. Dus het idee is hier eigenlijk van, kom gewoon langs en doe mee en kijk of hang. Dat is eigenlijk wat jij net zei, Noëlla, van dat laagdrempelige. Ja, Dat is zeker. heel erg belangrijk Ja. bij zoiets als dit. Dat mensen eigenlijk geen enkel huiver of drempel ervaren om te ik ga gewoon Ja, dat komen. ze niks moeten. Ja. Dat ze zich nergens voor moeten aanmelden, maar gewoon binnen kunnen stappen. Ja. Of niet. Daar zo. Of niet, inderdaad. En dat ze Ja, gewoon je hoeft kunnen je ook doen niet wat te ze... schamen dat je het nog niet kunt. Ja, Nee, ja. je Ja. mag niet Nee. gewoon proberen, Ja, zeg zeker. maar. Ja, daarom. Ja, en wij krijgen ook soms terug van jongerencentra of jongerenwerkers, misschien beaam jij dat wel, van iedereen slaat die kinderen helemaal om de oren met allerlei workshops, maar weet je, vaak willen zij gewoon dat je ze met rust laat, willen ze gewoon zijn en hangen. Ja, gewoon een fijne plek Ja. waar ze inderdaad gewoon kunnen chillen. Ja. En dat kan daar. Ja, de mogelijkheid is er. En als je gewoon wilt kijken, er is bijvoorbeeld ook een dance battle gaande. Dus het is ook leuk om gewoon daar met je vrienden te gaan kijken van, hoe werkt zoiets? Of Maar die wat, dance battle, dan begint bij mij toch altijd komen, maar dat zijn dan toch wel mensen die het al een beetje kunnen. Ja, die, Toch? zijn, die Of worden ook fotograferen? ingevlogen. Nee, dat is een heel concept en daar zit blijkbaar een hele wereld onder. Ik ben officieel te oud daarvoor, Oké. maar ja. Leg het eerst even uit. Laten we Hele dat scene, doen. Wat ja. is een dance battle? Goeie vraag. In dit geval is het Toch niet te oud. eigenlijk kun je het zien, ik heb me ingelezen. Eigenlijk Oké. kun je het zien als een soort sportwedstrijd. Ja? Er is een DJ bij, het wordt ook gehost. En het is een soort rondreizend circus, want er komen dus mensen van plek naar plek, die komen allemaal mee. Maar je kunt je ook ter plekke inschrijven. Dus als je daar bent en je denkt, maar dit kan ik ook. Of ik denk dat ik dat kan of wil, dan kun je je aanmelden. Je gaat freestylen, je mag het niet oefenen, want je weet niet welke muziek je krijgt. En er komen dus allerlei verschillende stijlen aan bod. En dan is het elke keer een duo. Je battelt dus tegen elkaar. Er zit een jury bij. Het is een wedstrijd, zeg maar. Ja, maar dan in positieve zin. En daar wordt dus elke keer van bekeken van wie gaat er dan door. En op die Er manier... is ook een soort jury dan? Ja, zeker. Ja. Oké. Ja, en er is ook Maar wat te winnen. dat is Ja. dus eigenlijk is dat iets wat gewoon door heel Nederland trekt, van plek naar plek naar plek. En Apparently iedereen... so. Ik wist het ook niet. Maar er zit dus een hele... Maar dat is ook een beetje dat urban. Dat is een soort underground scene waar van alles plaatsvindt. Ja, er is wat geen niet officiële zo... sportbond van of wat dan ook. Nee, ik niet. nee. Alles behalve. Dat willen ze juist helemaal niet. Nee. Ja, het zijn heel veel dingen vanuit hip-hop is het een beetje ontstaan, zeg maar. Dus dingen die op de straat, net als bijvoorbeeld skateboarden of BMX'en, maar ook rappen, weet je, op een schoolpleintje met een groepje elkaar. Maar ook bijvoorbeeld met dansen, zeg maar. En zo, met die disciplines willen we juist een beetje uitlichten dat er meer te doen is dan tennis of voetbal, zeg maar. Weet je wel? Dus je kan... Dus dat was de dikke hip-hop dance battle.
Live graffiti, ik denk dat dat dan Ja, jouw ding is. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Dan ga je het voordoen of je gaat het doen? Ja, ik ga zelf ook wel wat dingetjes maken, maar het is voornamelijk bedoeld om de jongeren ermee aan de slag te helpen, zeg maar. Dus als ze dan zelf iets willen maken of ik maak iets waar dat ze mee verder kunnen en dan een eigen invulling daarin doen, dan ben ik om wat tips te geven of om dingetjes uit te leggen, zeg maar. En het is waarschijnlijk ook wel, want ik denk dat iedereen stiekem wel eens gedacht heeft van, het is best lekker om eens een keer met zo'n spuitbus en dan ergens iets te doen, maar dan krijg je hem dus echt in je handen Ja. en dan ga je iets doen. Ja. En de eerste keer denk je van, nou, het is een streep. Oké, ik zet er nog een andere kleur omheen, dat is wel een leukere streep. En zo... Ja, zo kan je, of je maakt van tevoren eens een klein schetsje van, dan ben je al planmatiger bezig. Ja, maar soms is het best methodisch werk ook, hoe je uiteindelijk een kunstwerk opbouwt, zeg maar. Maar dan leer je wel alle stapjes doorgaan of hoe zo'n spuitbus werkt of hoe je bepaalde effecten in een letter of een karakter wat je wil maken, zeg maar. Daar kan ik me wel iets bij voorstellen. Dat lijkt me ook wel grappig als je dat dan kunt doen. En soms is het ook wel heel leuk om te zien, want soms heb je ook kinderen die thuis heel netjes opgevoed worden en die mogen dan in één keer heel erg gaan kliederen. Ja, die vinden dat dan stiekem toch ook wel heerlijk om even te doen, weet je wel. Dus, Hey Noella, want jij komt natuurlijk in jouw praktijk als jongerenwerker, kom je dan die kinderen, jongeren, die kom je tegen. En zeggen ze dan ook, merk je als je met ze in gesprek bent of je ziet ze bezig, dat ze denken van, dit heb ik nou eens, dat is wel leuk. Hier heb ik echt wel zin in om daar naartoe te gaan. Ja, zeker. Ja, er zijn heel veel jongeren die echt barsten van creativiteit. Dus dan is dit echt heel leuk voor hun. Oké. En waar merk je dat dan aan, dat ze barsten van de creativiteit? Gaan ze bij jullie de muur al vol zitten kampen? We hebben ook al een keer een graffiti workshop gehad, toevallig met Dennis. Dus en zulke dingen. En inderdaad, we hebben bijvoorbeeld in Sluiskil dan ook de open podiumdagen. Dus dan doen ze heel veel met rap en produceren en zulke dingen. En dan andere dingen dan ook weer sport bijvoorbeeld. Maar creativiteit is er ook echt wel één van. Oké. Dus jullie hebben eigenlijk in de praktijk al gemerkt dat er voor dit soort dingen een markt is, om het zo maar te zeggen. Ja, zeker. Oké, dat is wel heel tof, want hebben jullie zo betrokken bij het programma? Bij het organiseren van dit festival? Ja, eigenlijk wel. Dat is wel een beetje verdoken hier en daar, maar vorig jaar, we hebben elk jaar de verbeeldingsroute vanuit Toonbeeld. Mensen kennen dat misschien als de beelden op de boulevard, maar dat wordt steeds verder en breder getrokken, ook allemaal heel participatief. Thema vorig jaar was weer spiegeling. Nou, daar zit dan ook weer een component talentontwikkeling in. En van daaruit ben jij al een keer aan de slag gegaan. Maar ook Donsen, een rapper die dan veel ook in Sluiskil weer met ze werkt. Ja. Hij heeft ook een achtergrond als social worker, wat dan weer heel mooi koppelt eigenlijk. En dan zie je van dan gaat dat leven. En als je dan een volgende keer iets kan doen. Maar eigenlijk hebben we ze als een soort rattenvanger van Hamelen, hebben we ze al een jaar lang overal opgepikt en meegenomen en gevoed daar waar we konden. Soms gaat de cultuurcoach vanuit ons ook bijvoorbeeld met aanzet langs op de scholen. We doen allerlei promotieactiviteiten. Maar nou zei je hebt hun gevoed, maar eigenlijk daardoor, zij voeden jullie dan ook wel met elkaar. Ja, want we hebben bijvoorbeeld gevraagd, denk eens mee over wat wil je dan? Of hoe zouden we dat dan kunnen noemen? Of wat is nou, weet je, als je mij een jaar geleden had gevraagd wat is urban, dan zou ik ook even hebben moeten nadenken, bij wijze van spreken. Ik had er wel een idee bij. Wat is urban? Het valt hier voor het eerst. Wat is urban? Ja. Nou, ik denk dat we dat even aan de expert toch over moeten laten. Ik ben ook niet heel expert erin, maar in ieder geval, het is wat ik net uitlegde van. Het is wel een beetje do-it-yourself mentaliteit. Dus dat je jezelf dingen gaat aanpakken en dingen maken of samen creëren of samen gaan skateboarden of wat dan ook. Die groepen en die samenhang van mensen, daar komen weer allemaal nieuwe dingen uit. En ook nieuwe sporten, maar ook En is het kenmerk van Urban dat je gebruik maakt van de stedelijke omgeving die er toch al is, moet ik het zo zien? Precies, zeg maar. Dus, onze tijd is op, helaas.
Er zijn nog veel meer dingen te doen. Ik noem ze nog maar even. BMX-tricks, rap performances, je eigen merch bedrukken. Nou, dan moeten mensen er maar gaan uitvinden op de website, denk ik Tasjes, dan. t-shirts, ja. Ja. En de Ja. Beat Yard gaat ook nog een workshop geven. Dat doen ze dan weer in het stadhuis. Waar Ja. wij ook nog een project met Brute Balkons hebben lopen. Dus er zitten overal Oh ja, verbindingen. er zijn ook weer Maar daar kunnen verbindingen. ze beats maken, samples, produceren, dat soort dingen. Mhm. Ja. Oké. Want het Cultuurkwadraat is wel even belangrijk om te noemen. Zit daar ook nog voor een heel groot deel tussen. Dat is de overkoepelende organisatie voor de provincie Zeeland. Oké. En die hebben ook de Culture Program. Zijn ook heel erg bezig met dat hele urban stukje. Dus we doen dat wel echt samen. Waarvan akte. Ja. Wanneer zijn jullie tevreden? 29 augustus. Jullie hebben de boel afgesloten, de dag is klaar. Wanneer ben je tevreden? Dat de jongeren hun creativiteit kwijt konden en elkaar hebben ontmoet. En hoeveel jongeren wil je eigenlijk toch wel op dit festival zien? Ik denk dat dat een... Ja, wij hebben daar echt geen target op gezet. Ik heb geen idee. Ik wil daar ook helemaal geen aantallen op plakken, want ik vind het altijd heel lastig. Als je er 1 aanzet, zou je ook al kunnen zeggen dat het geslaagd is. Ja, ik denk dat elke jongere die daar iets mee te maken heeft kunnen hebben, dat het al geslaagd is. Het hangt ook af van het weer, denk ik dan. Want als het pokkenweer is, dan is het waarschijnlijk weer een stuk minder druk. Dan, We hebben een binnenlocatie. Dat is misschien wel heel erg goed om dat grappig. even te vermelden. Ja. Ja. Die verwacht je misschien niet, maar dat wordt de kerk in de Noordstraat. Oké, ja. Nou, goed dat we dit tot stilletjes behandelen. Zeker. Ja. Ik wil jullie bedanken dat je ons hebt willen meenemen in de wereld van de brute beats. Beste kijkers, als jullie nou nieuwsgierig zijn geworden, en dat kan ik me best wel voorstellen, ga dan naar de website van Toonbeeld, want daar staat meer informatie over het festival. Het is in ieder geval 29 augustus van 2 tot 7 bij de Legal Wall in Terneuzen. Blijf kijken en tot de volgende aan tafel.